Van harte welkom. Leuk dat je weer luistert naar een aflevering van de Foundation for Life podcast. We zijn gestart met een korte serie over de eindtijd, ofwel over de laatste dagen. Afgelopen keer heb ik de 4 prominente visies op eschatologie besproken. En veel van wat we geloven over de eindtijd staat in verband met Mattheüs 24. In deze aflevering wil ik de eerste versen hiervan behandelen. Dit is waar Jezus op reageert in de rest van het hoofdstuk, dus het is belangrijk om dat helder te hebben. Als je hier namelijk de verkeerde conclusies trekt, dan heeft dat invloed op alles wat erna komt. Ik begin vanaf vers 1. Daar staat: En Jezus ging weg en vertrok uit de tempel. En zijn discipelen kwamen naar hem toe om hem op de gebouwen van de tempel te wijzen. Jezus antwoordde en zei tegen hen: Ziet u dit alles? Voorwaar, ik zeg u, hier zal niet één steen op de andere steen gelaten worden, die niet afgebroken zal worden. Toen hij op de Olijfberg zat, gingen de discipelen naar hem toe en zij waren alleen en zeiden: Zeg ons, wanneer zullen deze dingen gebeuren? En wat is het teken van uw komst en van de voleinding van de wereld? Denk hier eens over na. De eerste vraag die ze stellen is best logisch. Wanneer gebeurt dit? De tempel, het centrum van hun geloofssysteem, een iconisch bouwwerk, verwoest, heftig. Wanneer gaat dat plaatsvinden? Dat is geen gekke vraag. Maar wat er dan komt, is best vreemd. Wat is het teken van uw komst? Waar gaat dat over? Ze weten namelijk niet dat Jezus weggaat en het is ook niet hun verwachting. Wederkomst hebben ze nog nooit van gehoord. Daar gaat deze vraag dus ook niet over. Het einde van de wereld. De tempel gaat vernietigd worden, niet de wereld. Wat is de context voor de discipelen en wat bedoelen ze met deze vragen? In de parallelgedeeltes in Marcus 13 en Lucas 21 zie je dat het anders omschreven wordt. Marcus 13 er staat: Zeg ons, wanneer zullen deze dingen gebeuren? En wat is het teken van al deze dingen, wanneer het in vervulling zal gaan? Lucas 21, en zij vroegen hem: Meester, wanneer zal dat dan zijn? En wat is het teken dat deze dingen zullen gebeuren? Om Mattheüs 24 goed te kunnen begrijpen, lijkt het me nuttig om de 3 vragen van de discipelen even in hun historische context te plaatsen. Wat speelde er? Wat was hun verwachting? En wat is hetgene waar ze helderheid over willen krijgen met het stellen van deze vragen? Allereerst, wanneer zullen deze dingen gebeuren? De tweede vraag, wat is het teken van uw komst? En de derde vraag, wanneer is de voleinding van de wereld? Nogmaals, de eerste vraag ligt het meest voor de hand. De tempel wordt verwoest. Oh, wanneer gaat dat gebeuren? Dus ze vragen om een tijdsindicatie. En later geeft Jezus heel specifiek antwoord op deze vraag, in vers 34. In deze generatie gaat dat gebeuren. De verwarring zit bij de volgende vragen en de problemen ontstaan als we deze lezen met een westerse bril 2000 jaar later en als we dit letterlijk nemen zonder de context mee te nemen bij de interpretatie van dit gedeelte. Wat was de verwachting van de discipelen? In hun perspectief leefden zij in het tijdperk van Mozes. En na het tijdperk van Mozes zou het tijdperk van de Messias aanbreken. Inmiddels waren ze er sterk van overtuigd dat Jezus de verwachte Messias was die zou komen. De Messias zou namelijk onder andere herkenbaar zijn aan een aantal wonderen die hij zou doen, de zogenaamde Messiaanse wonderen. Het genezen van een melaatse, wat we bijvoorbeeld in Marcus 1 zien gebeuren. Het genezen van een verlamde die weer zou gaan lopen. Johannes 5 bij het meer van Bethesda zien we dat gebeuren.
En ook direct de reactie van de Farizeeërs daarop, waar staat dat ze nog meer hem trachten te doden. Waarom? Hij was langzaamaan aan het bewijzen, ook door de wonderen, dat hij de Messias was die verwacht werd. Johannes 9, daar zie je de blindgeborene die gaat zien. En vervolgens ontstaat daar een rare en bijzondere situatie waar deze jongen en ook zijn ouders aan een soort kruisverhoor worden onderworpen. Het kan toch niet waar zijn dat hij blind geboren is en dat hij nu kan zien, dat bestaat helemaal niet. Waarom reageren de schriftgeleerden hier zo heftig op? Jezus doet opnieuw een wonder waarmee hij bevestigt, ik ben de Messias. En de reactie richting deze jongen en de ouders is dat ze de synagoge uitgegooid worden. Dan in Johannes 11 zie je het verhaal met Lazarus, als hij uit de dood wordt opgewekt. Ook weer een messiaans wonder wat zou gebeuren. En in dit geval is het helemaal bijzonder, omdat dit op de 4e dag gebeurt. Dus de eerste dagen is de geest van een dode nog om de dode heen. Maar dit is zelfs op het moment dat het echt volledig onmogelijk is. Dit kan gewoon niet meer. En op dat moment wordt Lazarus uit de dood opgewekt door Jezus. En als je dan doorleest en je ziet wat er gebeurt, is dat vanaf dat moment besloten ze om hem te doden. Jezus heeft daarmee eigenlijk onomstotelijk bewezen door al die wonderen te doen, ik ben de Messias. Maar ze willen het niet accepteren en op basis daarvan besluiten ze, wij gaan Jezus vermoorden. Maar de discipelen waren er dus wel uit. Jezus is de Messias. Hij zal gaan regeren. En als hij zal gaan regeren, zal hij op de troon zitten en de Romeinse onderdrukkers zullen uit het land gegooid worden. De vraag is niet of, maar de vraag is wanneer gaat dit gebeuren? En de voorspelling van de verwoesting van de tempel brengt ze in verwarring. Dat hadden ze niet aanzien komen. Dus de vraag is, maar wanneer gaat u dan regeren? Wanneer breekt het tijdperk van de Messias aan? Dat is de lading van de vragen die ze stellen. Wat is het teken van uw komst? Zijn komst als koning. Zijn regeren als lang verwachte Messias. De tweede vraag gaat over het teken van Jezus' komst. In het Grieks staat daar parousia. Het is belangrijk te begrijpen wat dat woord betekende in de tijd van de discipelen. De studiebijbel legt het als volgt uit. Parousia betekent letterlijk zowel een aankomst als aanwezigheid. En als technische term was het sinds de 3e eeuw voor Christus de officiële aanduiding voor het bezoek van vooraanstaande ambtsdragers, met name koningen en keizers. Het spreekt dus over het komen met gezag en macht. De discipelen vroegen niet zomaar naar een verschijning. Ze vroegen naar zijn koninklijke komst in macht en gezag, zoals in hun cultuur gebruikelijk was bij een grote officiële gebeurtenis. En dat is waar hun vraag over gaat. Ze vragen niet naar de wederkomst van Jezus. Je vraagt niet aan iemand wanneer kom je terug als je niet weet dat hij weggaat. Dat zou erg onlogisch zijn. Vragen wanneer hij koning wordt, wanneer hij gaat regeren, vragen naar die parousia, dat is een hele logische vraag om te stellen. En dat is waar dit over gaat. Wat ze echter nog niet beseffen, is dat het koninkrijk waar Jezus over sprak, niet van deze wereld was. Zij verwachten een aards koninkrijk, maar Jezus spreekt hier over iets anders. En eigenlijk is vraag 3 daarmee ook al behandeld. Ze vragen, wanneer breekt het tijdperk van de Messias aan? En misschien zeg je, ja maar Pieter, ze vragen toch duidelijk naar de voleinding van de wereld? En dat klopt. Bij deze derde vraag over het einde van de wereld is het belangrijkst om de grondtekst goed te lezen. In moderne vertalingen staat hier vaak wereld. Maar in het Grieks staat er het woord aion, dat beter vertaald kan worden met tijdperk. Het gaat dus niet over het einde van de planeet, maar over het einde van een specifiek tijdperk. In deze context het tijdperk van het oude verbond en de tempeldienst.
De studiebijbel zegt er het volgende over. De voleinding van de wereld wil zeggen het einde van de tegenwoordige wereld. Dat wil zeggen de bedeling, de aion in het Grieks, dat tijdperk. Bij de komst van Jezus in zijn heerlijkheid. De komst van Jezus in zijn heerlijkheid is iets waar Jezus verschillende keren uitspraken over heeft gedaan en die hij ook plaatst in de generatie die op dat moment leeft. Mattheüs 10, vers 23. Daar zegt Jezus het volgende. U zult de rondgang door de steden niet geëindigd hebben voordat de Zoon des Mensen is gekomen. Mattheüs 16, vers 18. Sommigen die hier staan, zullen de dood niet proeven voordat zij de Zoon des Mensen hebben zien komen in zijn koninkrijk. Dus Jezus plaatst de komst van zijn koninkrijk in de generatie die op dat moment leeft. Sommigen van jullie zullen nog in leven zijn als dit gebeurt. Ze zullen de Zoon des Mensen zien komen in zijn koninkrijk, het koningschap van Jezus. Wat ook erg interessant is om op te merken dat wanneer Daniel profeteert over het koningschap van Jezus, over zijn heerschappij, dan gebruikt hij de term komen op de wolken. Een term die in de rest van Mattheüs 24 nog terug zal komen. In Daniel 7, vers 13 en 14 lezen we: Er kwam met de wolken een mensenzoon. Hij kreeg heerschappij, eer en koningschap. Zijn heerschappij is eeuwig, zal hem niet ontnomen worden. Zijn koningschap gaat niet ten gronde. De verwachting waar de discipelen mee leefden, was dat ze het einde van een tijdperk mee zouden maken en de start van een nieuw tijdperk. Ze hadden het Jezus letterlijk horen zeggen. Sommigen van jullie zullen nog in leven zijn als dit gebeurt. Het is ook goed om je te beseffen dat niemand de verwachting had dat de wereld zou vergaan. De komst van een nieuwe hemel en een nieuwe aarde was onbekend voor ze. Als ze al iets geloofden over de toekomst van de wereld, dan was het dat deze niet zou vergaan en dat deze voor eeuwig vast zou staan. Dat staat namelijk in de geschriften waarin zij geloofden. Ik zal een paar teksten noemen. Prediker 1, vers 4. De ene generatie gaat en de andere generatie komt. Maar de aarde blijft voor eeuwig staan. Psalm 78, vers 69. Hij bouwde zijn heiligdom als hoogte en vast als de aarde die hij voor eeuwig grondvestte. Psalm 93, vers 1. De Heere regeert. Hij is met majesteit bekleed. De Heere is bekleed en heeft zichzelf omgord met macht. Ja, vast staat de wereld, hij zal niet wankelen. In veel eindtijdpreken wordt gesuggereerd dat Jezus sprak over het einde van de fysieke aarde. Maar in het Joodse denken bestond dat idee helemaal niet. De Joden geloofden dat de aarde door God geschapen was om te blijven bestaan. In Jesaja 45 vers 17 lezen we: Israël echter wordt door de Heere verlost, een eeuwige verlossing. U zult niet beschaamd en niet te schande worden, tot een eeuwigheid. Het Hebreeuwse woord voor eeuwig is olam, wat langdurige tijd, eeuwigheid of tijden kan betekenen. Daarmee benadrukt de profeet dat Gods plan blijvend is en niet zomaar teniet gaat. God heeft keer op keer beloofd dat de aarde niet zal verdwijnen, maar getransformeerd zal worden. In het Jodendom spreekt men in dit verband over de tikkun olam, wat herstel of de renovatie van de wereld inhoudt. Dit wordt vaak opgevat als het meewerken met God aan de vernieuwing van de schepping, waarbij zijn trouw en ons handelen samenkomen. In zijn boek Eindtijd of Eindstrijd schrijft Maarten van Eck een logische conclusie. Ik zal het voorlezen. Hij zegt: in de context van Mattheüs 24 zou het vreemd zijn als Jezus sprak over het einde van de fysieke wereld. Jezus gaf juist een duidelijke waarschuwing aan zijn volgelingen
om te ontkomen aan het oordeel dat over Jeruzalem zou komen. Vanaf vers 15 tot en met vers 20 instrueert hij hen. Wanneer u dan de gruwel van de verwoesting, waarover gesproken is door de profeet Daniel, zult zien staan op de heilige plaats, laat dan wie in Judea zijn, vluchten naar de bergen. Als het werkelijk zou gaan om het vergaan van de wereld, waarom zouden de bergen dan een veilige plek zijn? Als de aarde zou ophouden te bestaan, zou er geen enkele plaats veiligheid bieden. Waarom zou Jezus 4 versen besteden aan instructies om te kunnen ontkomen, als er feitelijk geen ontkomen mogelijk was? Het is duidelijk, Jezus sprak niet over het einde van de fysieke wereld, maar over het einde van hun wereld. De wereld van de tempel, het priesterschap en het offersysteem. Dat was het centrum van hun geloofsleven en de nationale identiteit. Wat verdwijnen zou, was het oude verbond en niet de planeet. Ik ga deze aflevering afronden. En misschien is het goed om jezelf eens af te vragen: vind jij het logisch dat de discipelen vroegen naar het einde van de wereld en de wederkomst? Of is wat ik zojuist heb omschreven logischer en aannemelijker? Bedankt voor het luisteren en ik wens je een fijne dag verder. Je luisterde naar een aflevering van de Foundation for Life podcast. Via onze website zijn er verschillende mogelijkheden om toegang te krijgen tot meer onderwijs. Zoals onze e-courses, de verschillende boeken die we hebben uitgegeven. En via ons YouTube-kanaal zijn al onze conferenties terug te kijken. Als je ons wilt ondersteunen, dan kan dit door deze podcast te delen of te liken. Of door middel van een gift via onze website www.foundationforlife.nl.